Dat ik dit kan gebruiken, eigenlijk gewoon heel snel gewoon dingen kan aanpassen. Dit is hoe ik mijn eindmix maak, zeg maar. Maar goed, en alles komt een keer een eind, hè? Alles moet een keer vervangen worden. En ook de directeur van een theaterfestival, zo simpel is het. Dat en meer dit weekend in Cultuurcafé. En eigenlijk door tussen strieken. En ik klebbel bij Elske erbij. Ja, kijk, zo moeilijk is het helemaal niet, toch Marjolein? Ja Guido, ik denk dat ik dit toch beter aan dich kan overlaten. Laat mij maar lekker zingen en presenteren, want dat ga ik doen op zondag 18 augustus hier in Kerkrade bij de Limburg Proms. Samen met Migrantsenorkest en heel veel geweldige gastartiesten. René van Wegberg, Martin Hurkens, Beppie Kraft, Wendy Kokkelkoorn, de Dutch Tenners, Roy Verbeek, de Trekzack. En ik zou het geweldig vinden met Stig Ochkum zingen. Ja, natuurlijk. En dit hele spektakel werd live uitgezonden op L1. Probeer dit eens. Kijk naar de Limburg Proms. Zondag live op L1. Zo ja. Ja, perfect. En met z'n achter kieks de muus rennen weg. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Wheeler en Scala. Een hele goede morgen op deze 14e augustus. Op deze woensdag is de Tour de France weer terug in Limburg na 6.616 dagen. De Tour van staat op het punt van beginnen in Valkenburg. Grote eer, Quinty Schoens, voor het vrouwenpeloton. Ja, fantastisch. Een fantastische dag. De vrouwen hebben hier jarenlang genoeg voor kunnen strijden. Het is het waard om de vrouwen op het hoogste platform hier in onze provincie te zien fietsen vandaag. Ja, we kunnen meteen kijken naar de start. Daar staat Kim Langeslag bij alle rensters. En als ze dan het podium afrollen, dan komen ze hier bij mij en dan ga ik ze alles vragen natuurlijk over deze Limburgse etappe. En Maurice Jessen, die staat 50 meter verderop in de fanzone. Duizenden mensen staan hier te kijken naar de ploegenpresentatie. Hartstikke mooi, want ze willen natuurlijk die rensters allemaal van kortbij zien. En wie die rensters ook van kortbij kan zien, dat is dadelijk Ruud van Broekhoven. Ja zeker, want de sfeer zit er goed in. Het is een beetje gaande regenen, maar iedereen staat hier klaar op de Bemelenberg. Ze kunnen hier gaan beginnen en de sfeer zit hier al goed in, nietwaar? Een hele goede morgen dus op deze mooie woensdagochtend. Een hoogtepunt in de Limburgse wielerhistorie opnieuw. Met de start dus van de Tour van voor het eerst dat die Tour de France voor vrouwen start in Nederland. En dadelijk doorrijdt naar België op weg naar Frankrijk. Het is natuurlijk ook de dag dat de delegatie van de Tour de France Zuid-Limburg aandoet. Bijvoorbeeld Christian Prudhomme. En daarvan weten we, die houdt van Jan Jansen. Dat vindt hij een geweldig mooie renner. Die bril vooral. En daarom was hij ook zo onder de indruk van de grotten in Valkenburg, waar Bernard Hinault, waar Joop Zoetemelk en waar Jan Jansen bijvoorbeeld de afgelopen jaren op visite waren. Christian Prudhomme was daarbij, was daar ook ontroerd door. Hier ziet u hem dus inderdaad samen met John Waube van de gemeente Valkenburg. Hij is Prudhomme op dit moment in het Geulstadje om te kijken hoe gaat dat nu met die Tour de France van in Valkenburg. En is het misschien toch een goed idee om de Tour de France voor mannen nog een keer naar Limburg te halen? Want dat is de ambitie van Valkenburg. Samen met Rotterdam en Den Haag kijken ze naar de mogelijkheden van een Grand Départ. Misschien wel opnieuw in Nederland. Daan Prevot, de burgemeester van Valkenburg, zei daar vanochtend het volgende over. Ik ga daar ook op terugkomen en natuurlijk gaan we daarvoor inzetten om, zeg maar, 20 jaar na dato zou het natuurlijk heel mooi zijn. De laatste keer dat wij de mannen hebben mogen verwelkomen was 2006. Het zou mooi zijn. 20 jaar na dato is ook mooi. Maar ja goed, daar gaan we het over hebben. Maar eerst vandaag eens even... Ja, ik ben natuurlijk toch wel benieuwd, want dat zou natuurlijk helemaal een stunt zijn. Waar zou u dan aan denken als de mannentour hier naartoe komt? Hoe zouden we dat kunnen doen? Misschien met Rotterdam?
Dat kan niet anders dan dat je dat samen met de provincie, met andere steden doet in Nederland. Want ja, je weet, een Grand Depart zit er gewoon niet in. Dat kost om en nabij de 12, 15 miljoen. Dat kunnen wij niet betalen en daar gaat de provincie ook niet in mee. Dus ja, dat is puzzelen. Kijken wie mogelijk ook zich kandidaat wil stellen om samen met Valkenburg over een aantal jaren misschien de Tour de France heren te ontvangen. Ja, dan moet je echt een samenwerking doen, want het kost natuurlijk heel veel geld. En als Valkenburg, wij moeten natuurlijk wel zeer regelmatig laten zien dat wij de wielergemeente van Nederland zijn. En dat Zuid-Limburg de wielerregio van Nederland is. Nou, we hebben natuurlijk al Lille en Barcelona de startplaatsen. Zou dan misschien 2027 Valkenburg mee kunnen doen? Ik denk dat de startplaats dat het hoog gegrepen is voor Valkenburg. Ik zou wel blij zijn als wij een finish zouden kunnen krijgen. En 2027? Who knows? We beginnen te sparen. Ja, we beginnen te sparen, zegt Daan Prevot. Er wordt al gesproken met Den Haag en Rotterdam over een mogelijke etappe. Rotterdam-Valkenburg is te ver eigenlijk. Logistiek is dat voor het peloton te lastig. En dus zou het misschien, zegt Daan Prevot, via Breda kunnen. Daar zit Paul de Pla, de oud-burgemeester van Heerlen. En dat zou misschien een optie zijn. Rotterdam, Breda en dan inderdaad naar Valkenburg. We gaan naar Kim Langeslag. Die staat bij de damesstart. Want daar gaat het vandaag natuurlijk echt over. De allerbeste vrouwen uit het peloton starten in Zuid-Limburg. Kim, voor jou? Ja, ik heb er al veel voor de camera gehad zojuist, maar er is één bijzondere vrouw hier in dit peloton. En dat is Anna van Wersch uit Maastricht. Je ziet het al aan haar helm. Anna, je bent jarig, proficiat. Dankjewel, dankjewel. Hoe oud ben je geworden? 23, ja. Dat wisten wij. Ja, wat leuk, dankjewel. Dat moet je denk ik misschien even na de etappe opeten dan. Ik weet niet of dat erin gaat gaan. Ik weet niet of mijn buik dat aangaat. Maar ik zal het aan de staf geven. Die vindt het vast heel lekker. Anna, hoe mooi is dat? Je komt uit Maastricht, je start hier vandaag, je bent jarig. Hoe ga je dit vieren? Door heel hard af te zien. Ja, het is natuurlijk prachtig om op mijn verjaardag over thuiswegen te rijden. Dat is de speciaalste dag ooit zo in de Tour de France. Dus ja, daar ga ik niet vaker meemaken. Ja, dat is heel bijzonder. Hebben ze al gezongen voor jou? Ja, toen ik net uit de bus kwam stappen, stonden al mijn vrienden en familie die stonden daar. En toen gingen ze keihard zingen voor mij. Ja, dat was heel leuk. Ja. Een hele fijne dag en ik spreek jou weer bij de finish. En dan hoop ik dat je een hele mooie verjaardag hebt gehad. Ik hoop het ook, Dankjewel. Ja, mooie beelden dus van Anna van Wersch. We weten dat ze dadelijk de Bemelerberg gaat beklimmen, de Geulemerberg en ook de Kouberg. En dat is natuurlijk de berg waar Marianne Vos in 2012 de basis legde voor haar wereldtitel. Misschien wel hoogtepunt uit haar carrière. En Marianne Vos is nu natuurlijk terug op voor haar toch wel een beetje heilige grond om te starten in de Tour van. Ja, heel mooi. Natuurlijk fantastisch om de dagen in Nederland te hebben gehad. Maar nog eventjes hier in Valkenburg te starten is helemaal wel even heel fijn. Heb je zinnen gezet op deze etappe? Ja, het gaat een loodzware etappe worden. Maar ga zeker mijn best doen. Heel veel succes. Ja, Marianne Vos dus inderdaad. Quinty, is Marianne vandaag misschien een van de kandidaten voor die rit? Omdat we toch een beetje een kleine Amstel Gold Race Luik-Bastenaken-Luik krijgen. Ja, 100%. Ik heb Marianne echt in mijn top 3 staan. Marianne is een hele goede puncher. En deze klimmen zijn natuurlijk niet 3, 5 of 10 kilometer lang. Dit zijn echt van die punchersklimmen. Dus ja, ik heb er vandaag wel heel hoog staan. Of ze Demi heel moeilijk kan maken, weet ik niet. Maar Demi moet wel opletten voor Marianne. Want ik denk dat Marianne niet uit het wiel van Demi gaat vandaag. Ja, maar Demi moet misschien ook een beetje uitkijken. Niet zoals Pogacar. Alles binnenhalen. Iets een beetje verdelen. Zo gaat dat toch in het wielrennen? Ja, Demi haalde gisteren die trui. En toen dachten wij natuurlijk van, dan is het waarschijnlijk als alles goed gaat vrij overzichtelijk wie de hele week deze trui gaat dragen. Maar het is natuurlijk voor Demi fantastisch dat ze het gisteren in Rotterdam al heeft kunnen behalen. Ja. Ik denk dat zij wel met kop en schouders boven iedereen gaat uitsteken weer. En geweldig natuurlijk om juist in deze rit in Valkenburg bij de start Demi Vollering in het geel te hebben. Die grote dame uit het peloton. We kunnen naar Maurice Jesse, die staat in de fanzone, want ook daar is het druk vandaag in Valkenburg. Nou, sterker nog, die andere grote dame van de afgelopen 2 dagen staat op het podium. Charlotte Kool, 2 keer gewonnen.
Beetje Limburgse, ze woont namelijk in Sittard. Ik zag ook namelijk heel veel fans ineens heeft ze erbij gekregen. Veel mensen inderdaad ook uit Sittard die hier naartoe waren gekomen. Die dachten van, hé, daar moeten we zien. En je hoort het hier achter mij. Er wordt echt heel veel applaus gegeven voor al die rensters die hier komen. Ja, Charlotte Kool in het groen, dat is natuurlijk voor haar de bedoeling om die trui te behouden. Maar een sprint, een Luik, gaat het beslist niet worden. Charlotte Kool, dus inderdaad de dame waarvan we weten dat ze in Sittard woont. En die dus afgelopen dagen Lorena Wiebes de baas was. Hele mooie sprint, herinneren we ons gisteren natuurlijk. Dat was echt een titanenduel. We kunnen naar Ruud van Broekhoven. Die staat op de Bemelerberg. Dat is eigenlijk de eerste beklimming die de dames dadelijk naar de neutralisatiezone gaan aandoen. En als u wil gaan kijken, dat kan natuurlijk nog altijd op parcours bij de Bemelerberg. Daar zullen ze rond 1:10 ongeveer langskomen. En iedereen staat er al klaar voor, Ruud. Ja, het is druk, Maurice. Dus als je langs wil komen, kom dan snel een gaatje zoeken hier. Want overal staan die mensen al heel lang. En het is ook gezellig. Het is echt, ja, alles komt hier voorbij. Er rijden nog wel wat auto's, maar ook veel reclameauto's komen voorbij. Mensen worden opgezweept. Ook door wielrenners die nog voorbij komen. Het is echt een drukte van belang. Het was eigenlijk al vanmorgen vroeg toen ik hier aankwam. Toen sprak je ook een aantal wielrenners die nog even hier de berg op wilden. Dacht toch even een fotootje maken, meneer, daarvan? Ja, dat is leuk hè, voor in Strava. Ja. Dus vandaar. Nog even de berg op. Even de berg op en dan naar Valkenburg. Gaan we even kijken bij de dames en dan komen we hier terug. Gaan we hier even wachten totdat ze langskomen. En dan gaan we zelf een stukje fietsen. Speciaal kijken straks naar de Tour de France Femme? Ja, Demi Vollering natuurlijk. Hè. Die is echt top. Gisteren de geel trui gepakt. En, als ze een beetje geluk heeft, houdt ze de rest van de week aan. Dus, nog eventjes, en dan gaan de dames hier... De dames gaan 3 keer zo hard als wij, dus dat is altijd wel bijzonder om dat zo te zien. Ja. Ja. U gaat nu fietsen, u kunt ook vast een plekje zoeken om goed zicht te hebben. Ja, we gaan denk ik straks wel ergens langs de kant staan. Om 12:30 komen ze volgens mij langs hier, dus we gaan eerst even zelf een beetje fietsen en dan gaan we even kijken. Nu nog even de berg op. Ja, nou, succes heren. Ik zou zeggen, ga maar die kant op. Succes hè! En die zullen allemaal wachten natuurlijk op Demi Vollering, want dat is de dame die in het geel dadelijk voorbij gaat komen. En Vollering, nu hier op het podium, heeft natuurlijk hele goede herinneringen aan de Limburgse heuvels. Want als renster van Parkhotel Valkenburg won ze de Volta Limburg Classic. En toen eigenlijk zagen we voor het eerst, Vollering kan geweldig goed klimmen. Uiteindelijk natuurlijk won ze hier ook de Amstel Gold Race. En dat waren voor haar wel echte doorbraken. Dit zijn de handjes. Vandaag start ze hier in het geel. Zij won natuurlijk ook de Tour de France Femme in 2023. Toen op de Tourmalet eigenlijk de allerbeste. En Quinty, hoeveel druk is er op dit moment voor Demi in deze Tour? Ik denk voor Demi is er heel veel druk, maar ook voor de ploeg om haar heen. De meiden die bij haar in de ploeg zitten. Demi kan dit natuurlijk niet alleen. Dus het is taak van de teamgenootjes om te zorgen dat ze zo lang mogelijk de koers in handen houden. Zodat het voor Demi optimaal is om te kunnen presteren. Ja, Demi moet het dan afmaken. Dat is natuurlijk een enorme druk, maar heeft ze laten zien dat ze dat kan. Maar voor die teamgenoten, ja, die moeten gewoon zorgen dat het aan de voorkant allemaal goed verloopt. En dat is ook wel een druk wat mensen heel vaak vergeten. Ja, en SD Works is natuurlijk wel een ploeg die eigenlijk graag andere teams, andere ploegen graag laten werken. Ja. Die moeten nu zelf eigenlijk min of meer de koers gaan controleren. Ja, zolang zij de gele trui niet hadden, dan konden ze het overlaten aan andere ploegen. Maar nu ze zo vroeg al de trui in handen hebben, zullen ze inderdaad meer werk moeten gaan verrichten. En ze zullen moeten opletten zoals aanvallen van ploegen zoals FDG. Wat een enorme sterke ploeg is en wat echt een concurrent van hun gaat zijn. Dus ze zullen wel wat mensen van SD moeten gaan opbranden om te zorgen, als er een aanval komt van FDG, dat er sowieso iemand mee zit. Dus het wordt wel een zware week weer voor die meiden. Ja, kunnen we meteen kijken hoe dat gaat en hoe dat gaat leven in het peloton. Bijvoorbeeld Rian Marcus, die kennen we natuurlijk nog van de laatste jaren. Reed ook een geweldig goede Tour van afgelopen jaar en start nu ook zo dadelijk in Valkenburg. Ja, Rianne, hoe voelt het om hier in Limburg aan de start te staan? Ja, super mooi. Het is weer echt extreem druk, dus dat is echt heel leuk om te zien. En het gaat een pittige start worden, want de eerste 24 kilometer al meteen 4 KOM's voor de boeg. Dus intens, maar heel mooi. Maar kijk je dan wel uit naar zo'n etappe? Kun jij daar wat?
Ja, tuurlijk. Ja, we kijken er naar uit. Zeker de eerste klimmetjes. Het is toch altijd wel weer spannend om even de benen te testen. En ik denk dat het ook gewoon een pittige etappe gaat worden. Dus dat het voor GC al meteen een hele belangrijke dag gaat zijn. Maar ja, we kijken er naar uit. We hopen dat we kunnen vechten voor de etappe-overwinning. En ja, wie weet. Etappe-overwinning, maar jij gaat natuurlijk voor het klassement. Blijf je dan bij Demi in de buurt? Nou, dat hoop ik natuurlijk. Dat zou natuurlijk wel het mooiste zijn. Heel veel succes. Dankjewel. Ja, Rian Marks dus in gesprek met Kim Langenslag. De fine fleur van het damespeloton natuurlijk zo dadelijk bij parcours in Valkenburg als we voor de officiële start gaan beginnen. Bij die officiële start ook de dame die de witte trui won, het jongerenklassement in die allereerste Tour van 2 jaar geleden. Toen wonnen eigenlijk de Nederlandse dames alles. Het was het jaar dat Annemiek van Vleuten bijvoorbeeld met de gele trui ging strijken en Marianne Vos de punten won. Shirin van Anrooy dus de witte trui, de dame die woont in Maastricht en dus ook een beetje van us is. Shirin, voor jou een thuiswedstrijd. Hè? Je woont op steenworp afstand. Wat kunnen we vandaag van jou verwachten? Ja, ik hoop heel veel. Nee, ik heb er heel erg veel zin in. En ik denk de eerste echte rit die ook belangrijk gaat zijn voor het klassement wat dat betreft. Eindelijk gaan we wat klimmen. Dus ja, ik ben heel benieuwd. Demi Vollering die verdedigt natuurlijk die gele trui. Hè? Gaan jullie het daar moeilijk maken? Ja, ik denk dat dat van iedereen wel de bedoeling is. Maar ik denk dat dat wel een hele lastige opgave gaat zijn. Als je zag met wat voor overmacht ze eigenlijk de tijdrit al won. Terwijl nu pas echt haar terrein gaat komen. Maar ja, uiteindelijk moeten we er wel gewoon voor proberen te gaan natuurlijk. Je was wel derde in de goldrace, hè? Ja, dat is waar. Ja, het is ook gewoon een van mijn favorieten. Ja, eigenlijk gewoon Amstel-Luik gecombineerd. Het zijn 2 favoriete klassiekers. Dus ik heb er vooral gewoon heel veel zin in. Ja, Shirin van Anrooy. En die gaat zich klaarmaken om dadelijk als allereerste berg de Bemelerberg te bedwingen. En Quinty Schoens heeft die alles even gereden om te kijken van ja, wat is het nu eigenlijk voor berg? Hoe moeten we die analyseren? Quinty, wat ben je tegengekomen in jouw beklimming? Ik rijd deze berg eigenlijk iedere dag. Dus ja, ik ken hem natuurlijk aan mijn duimpje. Deze berg, ja, we beginnen onderaan. Het is een vrij vlakke loper. Hij is gemiddeld 6%, ook al staat er onderaan een bordje van 11%. Waarschijnlijk om een beetje de toeristen wat bang te maken. Dat klopt helemaal niet, die 11%. Nee, helemaal niet. Dus wij zitten hier gewoon bij de goede loper van 6%. En het venijn zit er vooral aan de staart. Het is inderdaad een bochtige klim, maar 3-4%. De snelheid ligt hier altijd heel erg hoog. Het is eigenlijk wel een klim voor het buitenblad. Dus dat geeft aan dat er echt de snelheid mega hoog is. Uiteindelijk, wat ik al zei, het venijn zit hem in de staart, omdat het dan nog 2-3% doorloopt. Eigenlijk nog wel een hele kilometer. En daar wordt altijd het verschil gemaakt. En daar zal vandaag ook het verschil worden gemaakt voor de vroege vlucht. Zoals misschien een Lucinda Brandt of Loes Aardegeest van FDG. Ja. Dat gaat al een heel belangrijk punt zijn in de koers voor de vroege vlucht om weg te komen. En dan zit hem echt het venijn in de staart op deze mooie klim. Ja, je weet dat dit in het wielergeheugen ook een beetje een groot trauma is. Hè? Omdat in 1998, waar Michael Bogert eigenlijk de grote favoriet was voor de WK-titel, en waar hij in de kopgroep zat, toen vlak daarvoor eigenlijk reden hier lek, moest hij op de Bemelerberg in de achtervolging op Lance Armstrong. Ja. Volgens mij komt het bij jou op de keukentafel ook nog wel eens voorbij af en toe. Ja, mijn vader, ja, die weet dat natuurlijk als gisteren. Dus we hebben het daar heel vaak over gehad. En de Bemelerberg is inderdaad de berg waar Michael Bogert inderdaad zijn titel verloor eigenlijk. Ja, dus, moest capituleren. We gaan even terug naar het podium, want het gaat natuurlijk vandaag over de Tour van de dames. Die nu in die mooie wielerhistorie aansluiten, die er natuurlijk is. De WK's bijvoorbeeld van 1948 hadden we hier. Kijken we later in de week nog een keertje op terug. Maar nu dus de dames die hun eigen geschiedenis schrijven bij die start in Valkenburg met die 3 Limburgse beklimmingen. We gaan zo dadelijk starten. Nu kunnen we even meekijken. Dit zijn de beelden natuurlijk vanaf parcours, vanaf dat nieuwe complex in Valkenburg bij het Shimano Experience Center. De dames staan al klaar voor de start. Kim Langenslag, die staat er, die krijgt het van dichtbij mee. Die heeft ook meegekregen natuurlijk hoe de spanning is, hoe uiteindelijk die dames naar deze etappe toeleven en waar we ook de laatste etappe hebben in Nederland, de Grand Départ natuurlijk in Rotterdam. We gaan zo dadelijk naar België en dan gaan we een dag daarna naar Frankrijk. We kunnen naar Kim Langenslag bij de start van de Tour.
alle dames zijn hier langsgekomen. Ze zijn het podium af. Ze zijn nog eventjes naar de bus gegaan. Daar wordt dan even de tactiek doorgenomen. Hè. Wat gaan we vandaag allemaal doen? En inmiddels gaan ze dus allemaal richting start. En dat is best een hindernisparcours. Er staan alle ploegleiderswagens staan opgesteld. En de rensters gaan dus langs die wagens af richting de start. En dan willen ze allemaal natuurlijk een beetje vooraan staan. Want we gaan zo meteen over een paar minuten beginnen. Dus aan de start van deze geweldige etappe in Valkenburg. Rijders daar die de hele week de Tour de France van voor ons volgen. We kunnen naar Ruud van Broekhoven, wat hij weet. Over 20 minuutjes komen de rensters bij mij voorbij. Op de Bemelerberg heeft er niks te maken met het feit dat ze zo lang nodig hebben om op de Bemelerberg te komen. Maar we maken eerst nog eigenlijk een mooi rondje voor de toeristische plaatjes in Valkenburg. En dan, Ruud, komen ze naar jou toe. Ja, klopt. En ja, iedereen is hier klaar voor. En als je staat te wachten, praat je met elkaar en hoor je de verhalen over die Bemelerberg bijvoorbeeld. Want er zijn mensen uit het hele land, maar ook mensen hier gewoon uit de buurt. Mevrouw, u bent, heb ik net gehoord, 87 lentes jong, hè? 86. Ja. En u fietst nog steeds? Ja, zeker. En u heeft vaak op deze berg gefietst? Ja, hier heb ik ook gefietst, ja. Naar boven gekomen, ja. Want de kinderen zaten in de kleuterschool in Bemelen en dan kwamen we hun halen en dan gingen we omhoog hier. In weer en wind? Ja. Ook een beetje, ja. Hoe is deze berg dan? Ja, die is best wel zwaar, ja. Ja, dan moet je flink trappen. Ja. De dochter staat er ook naast. Ze fietsen ook hier vaak op de berg, heb ik begrepen. Ik heb hier ook heel vaak op gefietst, dat klopt. Ja, wij wonen hier boven aan de berg. Dus, met wat voor gevoel staat u hier? Ja, dit is altijd heel gezellig, al die mensen. En dat is heel leuk, ja. En waarom dit plekje? Omdat we het hier heel goed kunnen zien natuurlijk. Precies, we staan eerste rang. Geniet ervan, blijf kijken, ze komen zo aan. Ja, dankjewel. Jo, dank u. Jo, daar. Nou, mooie beelden vanaf de Bemelerberg. En trots is natuurlijk ook een emotie die heel gepast is vandaag met de start van het vrouwenpeloton in Valkenburg. Maurice Jessen staat erbij. Ja, en ik zie dat nu de burgemeester hier klaar staat van Valkenburg met de startvlag. En het is wat Kim al zei, ja, iedereen wil natuurlijk vooraan staan in deze toch wel bergachtige rit. We zien Charlotte de Kool in de groene trui, want de klassementsleidsters mogen natuurlijk daar staan. We zijn alleen nog even aan het wachten op de gele trui, op Demi Vollering, want die staat er nog niet. Maar die gaat er ongetwijfeld hier aankomen. Ja, het is hier duwen en drinken, want iedereen wil dat natuurlijk zien. De Tour de France voor Femme die vanuit Valkenburg gaat starten. Daar wil natuurlijk iedereen graag bij zijn. De burgemeester gaat nu keurig netjes mooi op de foto. Ja, wat mij betreft kunnen we gewoon op weg gaan. Op weg, nog niet direct naar Luik. Eerst nog even 2 hele mooie rondjes. Geneutraliseerd door Valkenburg, door het historisch centrum. En dan natuurlijk een paar lekkere beklimmingen voor mooi de benen op te warmen. Nou, dat was Maurice Jessen, dus de gedeputeerden zagen we er ook bij staan. En in die zin dus ook een moment waarop Limburg zich kan profileren als fietsprovincie. Veel beveiliging trouwens was vandaag al duidelijk, want ook vanochtend toen we een rondje maakten rond parcours was er al heel veel beveiliging en politie aanwezig. We kunnen gaan kijken naar Pauline Rooijakkers, de dame die eigenlijk de laatste jaren zich ook wel van voren liet zien. Die we vooral kennen van het strand in Egmond, daar won ze de wedstrijden. Maar ook in de Tour de France Femme was ze goed. De bergen zijn eigenlijk haar domein. En misschien tellen de heuvels van de Amstel Gold Race en Luik-Bastenaken-Luik daar ook wel bij. Pauline Rooijakkers. Pauline, je hebt een glimlach op je gezicht. Is het fijn om hier in Valkenburg aan de start te staan? Ja, dat voelt toch wel een thuiswedstrijd. En het is onwijs druk. En dat is echt mooi om te zien. En ja, dit is een terrein waar we regelmatig komen trainen. Dus ja, voelt goed. Pauline, jij bent meestal heel goed in de Amstel Gold Race. Kunnen we wat verwachten van jou vandaag? Ja, we gaan zien hoe de situatie gaat lopen en hoe de koers wordt gemaakt. Maar ja, deze heuvelachtig terrein ligt me ook heel goed. En ja, ik heb goede herinneringen aan Amstel Gold Race dus, en ook in Liège. Dus ja, de secondes liggen nog heel dicht bij elkaar. Dus ik denk dat er vol aan een harde wedstrijd gaat worden. En kun jij mee? Voel jij je goed? Ja, ik voel me goed en ja, het waren wel 2 hectische dagen, maar ja, dat is voor iedereen. Maar het prikkelt ook wel een beetje, de indrukken allemaal en al de mensen, maar nee, ik voel me goed. Demi Vollering heeft nu het geel, hè? Jij zal alles doen om dat te verdedigen. Ga jij alles doen om dat aan te vallen? Dat zal lastig worden met Demi, maar
we gaan als ploeg wel, wij zoeken ook dagen uit als team voor Puck Pietersen of voor Jaren Kasteleins. Dus maar voor het geel dat gaat wel lastig zijn. Maar we gaan sowieso alles aan te doen om elke dag vol in te gaan. Dankjewel. Dank je. Ja, Pauline Rooijakkers, en we hopen dat natuurlijk vandaag van voren te zien op die beklimmingen. De Redoute bijvoorbeeld hebben we ook nog in de aanbieding vandaag straks te zien live bij de collega's van de NOS vanmiddag. We kunnen naar Maurice Jessen bij de start. Ja, eindelijk. Het wachten is beloond geworden. Maar ja, het kan ook natuurlijk niet anders. Want je kunt niet starten als de gele trui er is. Daan Prévost heeft er echt op gewacht. En daar is het. Demi Vollering staat ook klaar. Nog een glimlach naar links, nog een glimlach naar rechts. Hier worden, ik denk zo, een 1500 foto's genomen voor Facebook en Instagram. Iedereen wil natuurlijk haar zien. Samen met de andere klassementsleiders staan ze hier klaar voor die etappe hier aan te gaan vangen. Het wordt druk. De motoren worden gestart. De auto's staan klaar. Nou, dat gaat niet lang meer duren. Een beetje duwen en dringen hier. Want ja, iedereen wil natuurlijk vooraan staan bij dit mooie historische moment. De andere rensters sluiten aan. De rest van het peloton. Dan kan het niet lang meer duren of het startschot gaat klinken voor de 4e etappe tussen Valkenburg en Luik. Snel naar Kim Lange. Gaan we snel naar Kim Langeslag voor de laatste sfeermomenten. Kim. Op dit moment staat iedereen nog tussen de hekken. De toeschouwers staan er dicht op. De meiden staan nog even stil en ik zie de spanning op de gezichten voor deze etappe. Heel veel publiek hier langs de kant. Het is vechten voor een plekje en ik zie gespannen kopjes. Het is een kleurrijk geheel. En zometeen, over een paar seconden, dan gaan we hier starten. En u ziet dat qua cameramensen dat je niet alleen verstand moet hebben van een diafragma en scherpstellen, maar dat je ook dikke spierballen moet hebben om je plekje te bewerken zo vlak voor het peloton. Bijvoorbeeld bij Maurice Jessen, die ziet dat de dames zo dadelijk gaan vertrekken. Ja, want dat zie je aan de spanning op die kopjes waar het net nog even lachen was. Zijn ze nu aan het aftellen en kunnen ze eindelijk gaan beginnen. Het publiek telt hier mee af. Ik weet niet precies hoeveel ze zijn. We hebben in ieder geval nog een paar vingers in de lucht. En hier ging de laatste vinger naar beneden. We zijn vertrokken. Het peloton met vooraan Demi Vollering in het geel. Charlotte Kool in het groen. En natuurlijk ook de rest erachteraan. Onder andere met de Limburgse rensters die hier in het peloton zitten. Zagen we daar bijvoorbeeld Anne Verwers, de jarige Job, die ging daar naartoe. Op weg naar Luik. Ja, en mooi ook om Benny Keulen weer te zien. De man natuurlijk die we kennen, die de goede relaties heeft met de ASO, die we kennen als journalist, maar vooral natuurlijk ook wel als wielrenner. En Benny Keulen, lange tijd de vertrouwensman van Tom Dumoulin, ook op de voorste rij bij dat vrouwenpeloton. Waarvan we weten dat ze dus nu een ronde maken door Valkenburg en dan aan de 3 Limburgse beklimmingen gaan beginnen. Eerst de Geulemerberg, dan de Bemelerberg en dan de Kouwberg. En dan maken ze opnieuw een ronde over de Geulemer en gaan ze dan via Kedierenkeer en Terlinde uiteindelijk over de Belgische grens richting finishplaats Luik. Nou ja, mooie start dus inderdaad, Quinty. Brengt het voor jou emoties? Ja, als ik die beelden nu bekijk, dan denk ik wel, ja, ik vind het toch wel echt jammer. En nu nog meer, ja, dat wij dus als ploeg hebben moeten missen. Het is wel zo, zoals Pauline al zei, maar ook als Maurice. De druk is bij de meiden echt wel aanwezig. Je krijgt heel veel prikkels op zo'n dag. Van de motoren die langs een peloton afchasen met toeters aan. Helikopter die boven je vliegt. Mensen die 100 dingen van je moeten. Ik merkte zelf 2 jaar terug bij de eerste editie dat ik na een halve dag al volledig overprikkeld was. Maar als je dan deze beelden ziet en denkt, ja, dat is het allemaal waard. Ik had het gewoon heel graag willen meemaken. Maar ik vind het wel mooi om te zien dat ik het nu van deze kant dus kan bekijken. Want dat is natuurlijk ook een andere kant die wij als rensters helemaal niet zien. Ja, was ook wel een beetje de analyse bij die allereerste Tour van me. Dat er zoveel bij kwam kijken, qua publieke belangstelling, qua pers, het hele circus eromheen. Dat bijvoorbeeld ook de toprensters daar echt wel even aan moesten wennen. Ja, 100%. En ik heb natuurlijk heel veel contact ook met Misha en met andere meiden uit. Ja, Misha Bredewold van SD Works, die is momenteel Europees kampioen. Hadden we het ook laatst over dat er best wel heel veel druk bij komt kijken. Je moet overal letten.
Hoe presenteer je jezelf? Hoe fiets je in de trainingen? Niet door rood fietsen als mensen die inhalen altijd netjes zijn. Ja, je bent constant, weet je, dat ogen op je gericht zijn. En voor zo'n meiden van hoe hoger in de top, zoals Demi bijvoorbeeld. Ja, na zo'n week zijn die meiden ook helemaal klaar en moeten ze echt even aan de kant. Want ja, je wordt gewoon heel erg geleefd. Maar dat is natuurlijk ook wel het mooie van dit evenement. Maar dat vergeten toeschouwers en mensen aan de kant vergeten dat vaak. Dat ja, die prikkels zijn gewoon constant aanwezig. En om 11 uur 's avonds kan het nog wel eens zijn dat je gemasseerd moet worden of er moet nog iets besproken worden. Dus ja, je slaapt ook heel slecht. Dus aan het einde van zo'n week ja, ben je wel helemaal gebroken. Ja, zo dadelijk schakelen we naar de Bemelerberg en naar de Kouberg. Als de rensters daar doorkomen, zoals gezegd, nu nog eerst even een rondje voor de mensen door het centrum van Valkenburg. En dat is dan natuurlijk toch, weten we, 18 jaar geleden dat de Tour daar voor het laatst was. 1992 deed de Tour de France Valkenburg aan en ook in 2006. En daar kunnen we nu nog even naar gaan kijken, want in 2006 was het uiteindelijk Matthias Kessler, de Duitser, die daar won. Maar waar Michael Bogert ook een van de grote favorieten was. Hier komt hij de Kouberg op gereden. En denk je, gaat Bogert hier niet te vroeg? Net zoals hij eigenlijk ook vaker in de Amstel Gold Race nog wel eens te vroeg ging en het loodje legde. Daar gaat Matthias Kessler. En dat is dan de man die met de demarrage zelfs Philippe Gilbert uit het wiel rijdt. Want dit is Gilbert. We weten, 2011, 2012 was hij gewoon niet te kloppen op deze Kouberg. Won hij de Amstel Gold Race en werd hij zelfs wereldkampioen. Maar vandaag is het voor Matthias Kessler. Hij wint in de Tour-etappe van Esch-sur-Alzette naar Valkenburg. En dit is de mooie gele truidrager, Tom Bonen. Toen in de regenboogtrui. Hij krijgt hier het geel en geeft een handje aan burgemeester Constant Nuitens. En daar was ook nog gedeputeerd, of tenminste commissaris van de Koningin moet ik zeggen, Leon Frisse bij. Tom Bonen, toen de man in Valkenburg aan het geel. En vandaag hadden we natuurlijk Demi Vollering in het geel. Zo dadelijk krijgen we, Quinty, die Limburgse beklimmingen waarvan we weten, in de Amstel Gold Race zijn dat vaak scherprechters. Ja. Daar wordt versneld, daar gaan we door. Maar nu, vandaag, wordt een beetje toch een toeristenbeklimming. Ja, het is inderdaad mooi dat wij de startplek hebben gekregen. Dat vind ik persoonlijk altijd fijner om te kijken naar de rensters, hoe ze zich voorbereiden. Het is alleen zo vroeg in de koers dat dit inderdaad geen bepalende factor kan zijn. Maar het is wel een bepalende factor, denk ik al, voor de vroege vlucht. En de aanvallers, zoals ik zei, zoals Lucinda of Loes of noem maar op. Misschien Sherin wel. Ja, dus het zijn gewoon zware klimmen. En als je bovenop de top kunt doortrekken en daar al kunt versnellen, ja, dan heb je wel kans op een vroege vlucht die misschien toch wel heel diep in de koers nog kan blijven bestaan. Dus het is wel interessant om die 3 beklimmingen zo vroeg in de koers te hebben. Ja, Van Amrooy, Brandt, we zullen kijken of we ze nog zien. En of Demi Vollering er eventueel rekening mee houdt. De dame is net vertrokken, maar sprak vlak voor de start nog even met de microfoon van alleen. Dit is een etappe waar ik heel erg naar uitkeek ook. Dus ik hoop dat ik vandaag gewoon heel erg goed kan doen. Ja, verwacht je ook wel echt van verschillen in het klassement tussen de klassementsrenners? Ja, dat zou zomaar goed kunnen natuurlijk. Het is gewoon een heel zwaar parcours en best wel technisch ook. Dus ja, je moet ook een beetje uit de problemen blijven natuurlijk. Ja, het is gewoon echt een klassieker. Je hebt gisteren in het klassement enorm huis gehouden op die korte tijdrit. Heb je het gevoel dat je vandaag echt ook al kan doorpakken en wil doorpakken in het klassement? Ja, als ik daar een mogelijkheid voor zie, dan wil je dat natuurlijk altijd proberen. Maar dat wordt gewoon een beetje aanvoelen. Dankjewel. Nou, Demi Vollering dus voor de kamer van Tom Reiners met de collega's van de NOS en Sportza. Ruud, ze komen er zo dadelijk aan op de Bemelerberg. Is de spanning al voelbaar? Ja, het leuke, Maurice, is niemand weet het hier hoe laat ze precies komen. Ze zijn gaan staan. Ze volgen L1 via de telefoon, maar het heeft vertraging. Dus ze zijn alert. Kijk even hier, ze staan allemaal te wachten. Spannend, meneer, of niet? Ja, heel spannend. Altijd leuk om te kijken. En ja, inderdaad benieuwd wanneer ze komen. Ja, dat is wel... volgt u het? Ze kunnen elk moment hier zijn? Of? Ja, ik heb even gezocht op de site en dan kun je de tijden ongeveer zien. Ze komen hier 2 keer langs, dat is ook mooi. Ja, dat is extra naar de eerste keer nog een tweede keer kijken. Ik ga heel eventjes naar die dames daar. Want u staat ook al een tijdje te wachten. De spanning stijgt. De spanning stijgt. We wachten met smart op de eerste tourmensen die komen. Kunnen we juichen? Maar u staat wel een beetje achteraan. Ja, we gaan zo naar voren. Maar we dachten, laten de eerste mensen die belangrijk zijn maar iets voor. En dan juichen wij eroverheen. Ja, Joris, Maurice, iedereen is hier startklaar. Hier op de Bemelerberg zijn wij er klaar voor.
Ja, mooi dus ook die drukte op de Bemelerberg. Dames komen er zo aan, komen inderdaad 2 keer langs op de Bemelerberg. Dus u kunt eventueel nog aansluiten. Kim Langeslag, die staat bij de start en weet dan van goed, die dames zijn er vertrokken. Finishen uiteindelijk in Luik. En dan gaan ook de bussen, Kim, langzaam richting België. Ja, het is altijd een heel indrukwekkend gezicht. Er zijn dus 22 ploegen die aan de start staan. En dat betekent dus ook 22 bussen. En die gaan dus, kijk, hier komt er eentje langs. Die gaan dus allemaal heel snel natuurlijk naar de finish. Want die moeten daar weer klaarstaan als de rensters daar over de streep komen. Dat betekent dat er ook heel veel auto's achteraan rijden. Heel veel ploegen hebben nog ploegleiderswagens. Dus het is altijd iedere dag een soort optocht. Dus het is een beetje een nomade bestaan. Zo kun je het wel noemen als je de Tour de France rijdt. Want ja, dan finishen ze in Luik, dan gaan ze naar het hotel en de volgende dag gaat het hele circus weer opnieuw beginnen. En dat is natuurlijk wel echt het hele mooie van de Tour de France FAM. Ja, en daarom is Kim Langeslag zo'n goede verslaggever. Loopt er een eekhoorn achter je door en ze praat gewoon verder. Vera Koedoder is dat ook een beetje gewend. Zij kent natuurlijk het peloton als geen ander. En Vera rijdt vandaag ook rond in de ronde. Niet op de fiets, maar in de auto. Was het de afgelopen dagen, veel publiek en ook vandaag hier in Valkenburg? Ja, het was de afgelopen dagen. Ik heb zelden zoiets gezien. Ik heb dus op bepaalde baanwedstrijden heb ik duizenden mensen publiek gehad. Hè? Maar dan zit je in een stadion, Olympische Spelen of zesdaagse of wereldkampioenschappen. Dat is heel bijzonder. Ik heb ook bijvoorbeeld La Course bij de Tour de France gereden. Op de Champs-Élysées stond het ook 10 rijen dik. Dus ik heb het als renster mogen ervaren. Ik weet nog dat ik dan ook met kippenvel rondreed. Maar de afgelopen dagen was nog weer even heel anders. Ik ben heel benieuwd naar de geschatte cijfers, hoeveel bezoekers er waren. Maar vooral het Westland, met Demi Vollering, Milen de Zoete, de thuisrijdsters. Nou, ik krijg gewoon weer kippenvel, nu ik het vertel. Het was echt heel iets speciaals. En je kan gewoon merken dat het was de afgelopen dagen weer een hele boost voor het vrouwenwielrennen. Jonge meisjes die ik langs de kant heb zien staan, die echt hun ogen uitkeken en voor hun idool ook kwamen kijken. En ook echt in het echt konden bekijken, want ja, met de paddock waar de rensters staan met de bussen. Ja, dat is dus een snoepwinkel voor de kleine jonge wielermeisjes. En jongens natuurlijk ook, maar geen woorden voor eigenlijk. Nou, ik heb wel heel veel woorden aan gewijd, maar ja, het was fantastisch. Moeilijke vraag. Wat is leuker? In die koers in de auto rijden of bij ons bij Tour de Limburg zitten? Tour de Limburg natuurlijk, ja. Nou, super van Vera. Ze zit dus vandaag in de auto. Misschien zitten er nog even zwaaien en tuteren. De dames zijn onderweg. We schakelen naar de Bemelerberg zo gauw ze daar langskomen. Want we zijn natuurlijk wel heel erg benieuwd naar de ontwikkelingen in die Tour de France van de etappe die vandaag van Valkenburg naar Luik gaat. Quinty, als jij dit zo ziet en je ziet het peloton ook op weg gaan. Vera zei van ja, heel belangrijk voor het dameswielrennen geweest. Is dat een sentiment wat ook leeft breder in het peloton? Ja, tuurlijk. Je merkt, de meiden tegenwoordig in het peloton, die zijn heel erg erop gebrand om ervoor te zorgen, inderdaad, dat wij als vrouwen net zoveel aandacht en exposure krijgen als de mannen. En het is gewoon super belangrijk om de jonge aanwas te blijven stimuleren. Want uiteindelijk, als wij geen jonge aanwas meer hebben, dan stopt het hele circus natuurlijk ook ergens. En je ziet echt dat die meiden, inderdaad, als wij jonge meisjes tegenkomen of jonge kinderen die inderdaad in Limburg bijvoorbeeld hier zijn aan het trainen, dan zwaaien we altijd even, roepen we altijd even op ze. Ja, dit is een soort community waar je die jonge meiden en jonge jongens bij wilt betrekken. Want het is gewoon een super mooie sport. En als je dit als renster mag meemaken, ja, het is mijn meest mooiste herinnering dat ik de eerste Tour heb mogen meemaken als renster. Ja, als het gaat over die inspiratie natuurlijk en die motivatie, dan moet het ook relevant zijn voor wat breder publiek. Zo dadelijk gaan we kijken naar de eigen Limburgse Jackson Pollock als het gaat over action painting. Maar eerst de trouwe fans die ook lang vooruit gekeken hebben naar deze eerste rit in Valkenburg. Goedemorgen. Mannen, u heeft al een plekje gekozen, parasol erbij, de shirtjes keurig aan. Je moet op tijd zijn, hè? Ja. Wil je een plaatsje krijgen. Ja. Dus vandaag. Had u vooraf al gekozen welk plekje u zou nemen? Ja, hij komt hier ieder jaar. Ja. En dan heb je het niet moeilijk om de keuzes te maken, hè? Waarom hier, meneer? Ja, omdat je hier makkelijk nog met de auto kunt komen. En als ik dan de auto bij heb, dat vind ik altijd makkelijker. Hè? Ja. Kijk, als ik naar Valkenburg moet gaan, dan moet ik eerst op parkeerplaatsen liggen te zoeken. Dan sta ik in een schimmer, sta ik op parkeerplaats. Hoe mooi is de dag van vandaag? Nou, keurig weer. Het is gewoon genieten dadelijk. Ja. En heeft u ook een favoriet ook, of niet? Ja, van het ding, Vollering. Ja, dat kan niemand anders. Er is maar één die wint, hè.
Ja, dat hebben de heren inderdaad goed gezien. En zoals gezegd, de gemeente Valkenburg gaf dat ook aan. Het is natuurlijk belangrijk met welke versnelling de dames uiteindelijk dadelijk de Limburgse beklimmingen opklimmen. Maar wat ook belangrijk is om het wielrennen bij een wat breder publiek neer te zetten. Bijvoorbeeld bij de jeugd, bijvoorbeeld bij de sportieve fans. En dus werd er een beroep gedaan op de Limburgse action painter, ze mogen haar wel noemen, Mirjam Vleugels, want die kan dat goed, die doet dat gewoon op locatie en is vandaag dus ook bij de Tour van. Wielrennen verbindt vaak heel veel mensen met elkaar, maar hier verbindt het wielrennen zelfs met de kunst. En ik zie Mirjam hier. Mirjam, wat ben je aan het doen? Ja, een beetje pintelen wat. Zoals altijd op alle koers. Hè? Lekker live painten, dus inspirerende omgeving. Je bent wielerfan en kunstenaar. Wat ben je aan het maken? Dit is Demi Vollering in actie. En ja, ik heb gehoord dat ze al hele mooie prestaties heeft geleverd. Dus vorige week al voorbereid, maar inspirerender om het vandaag dan te voltooien hier. En ik zie, je had een voorgevoel in het geel. Ja, Tour de Femme. Dus ja, uiteraard deze kleuren, alle felle kleuren. Daar komt eigenlijk nog lekker blauw en groen bij. Dus het gaat helemaal spetteren hier vandaag. Gaat hij dan ook naar Demi? Als ze dit ziet, denk ik dat ze ongetwijfeld interesse heeft in jouw kunstwerk. Ja, ze is van harte welkom in mijn loft. Dus natuurlijk kan ik het altijd met haar over hebben. Ik heb Anne van der Breggen ook al geschilderd. Dus ja, die zijn allemaal van harte welkom. Dan kunnen we zeker een deal maken. Ja, Mirjam Vleugels dus, de schilder uit Kerkrade. Waarbij we nog altijd wachten op de doorkomst van het peloton op de Bemelerberg. Vanavond trouwens de beelden van de wedstrijd van deze koers te zien in Tour de Lambour vanaf 6:30. Dan met Erwin Jansen van SD Works en Iris Lappendel van Eurosport. Die zijn te gast. Maar dadelijk dus schakelen we live naar Ruud van Broekhoven. Zo gauw de dames die eerste haarspelbochten van de Bemelerberg gaan beklimmen. Nu weten we dat de hotelgasten in ieder geval echt uitkijken naar het damespeloton. Ja, het is nu nog rustig hier op de Bemelerberg. Straks 11:30 is die afgesloten en dan gaat het spektakel hier beginnen. Hotelgasten zijn toch al eventjes hier aan de overkant gekomen om even de sfeer te proeven, toch meneer? Ja, zeker. We gaan vast een beetje warm juichen. Ja. Dat mensen vanuit het hotel ook enthousiast maken. Dat als we hier een sfeer creëren om gewoon echt een wielerspektakel van te maken. Wij wisten van niks. Sterker nog, we wilden juist alle activiteiten een beetje ontlopen. Dat is niet helemaal gelukt, maar als we hier dan toch zijn, en hoe vaak maak je dat mee, dat is echt fantastisch leuk. En dit al nu. En er komen 2 fietsers aan, die moeten we even aanmoedigen. Ja, want dat gaat gebeuren. Het oefenen eventjes, hè. Doe het even. Ja. Kom op, Ja, maar niet verwacht raken, dat is nog niet het vrouwenpeloton. Die komen er zo dadelijk aan, schakelen we zo dadelijk naartoe. Want die Bemelerberg, weten we, een beklimming van 900 kilometer. Hier ziet u de drukte. Hier ziet u ook al de motoren komen. De reclamekaravaan die sluit later in België aan. Het wachten is natuurlijk op Demi Vollering, die hier de basis legde trouwens voor haar overwinning in de Volta Limburg Classic. Maar dat was alweer een tijdje geleden. 6:30 praten we verder over de koers, dan ook met wedstrijdbeelden. Dat deden we gisteren ook al. Toen was Tom Dumoulin te gast en hij had duidelijke favorieten voor de rit van vandaag. Nou, daar ga ik toch heel even korte metten mee maken. Lorena Wiebes gaat niet winnen morgen, echt niet. Nee, dat is echt veel te zwaar. Oké. Misschien kijkt ze, misschien werkt het als inderdaad een ja, nee, dat kan ik me niet voorstellen. Het is, Rochefoucauld is echt een serieus lastige klim. En Lorena zal vast beter zijn gaan klimmen de laatste maanden. Maar als de toppers voor het klassement gaan aanzetten op de Rochefoucauld, is Lorena Wiebes niet mee. Ja, en daarom zit je ook hier. Dus goed dat je die bijdrage doet. Wie denk je? Ja, daar ga ik toch voor Demi Vollering. Ja, ze lijkt in topvorm te zijn. En zeker als je zo'n tijd uit de benen schudt. En ze heeft dat zinnig gezet op het klassement en op de rit van morgen. Dan is dat mijn keuze voor morgen. Ja. Tom Dumoulin dus gisteravond in Tour de Lambour van. Quinty, je zat er ook bij. Hè? We hebben samen die analyse doorgenomen. En de gedachte was toch wel, ja, Lorena Wiebes, die is eigenlijk zo gefrustreerd door de mislukte Olympische Spelen en de mislukte sprints van afgelopen jaar. Die legt al haar woede in deze rit. Onze analyse was ook wel een beetje van, ja, ze heeft wel leren klimmen de laatste tijd. Maar volgens Tom is het niet genoeg.
Ja, nee, dat klopt. Er is nog altijd een verschil tussen het klimmen van Demi of klimmen van Annemiek en het klimmen van Lorena. Ja, Lorena is natuurlijk als rassprinter begonnen, net zoals Charlotte Kool. En zij heeft best wel vroegtijdig ingezien van ja, wil ik nog aan het sprinten toekomen? Tegenwoordig zal ik toch wel meer moeten gaan klimmen, beter gaan klimmen om die klimmetjes over te komen om überhaupt aan het sprinten toe te komen. Een beetje zoals Lotte Kopecky eigenlijk ook heeft gedaan. Ja, dus zij heeft wel een metamorfose ondergaan. En op zich een positieve metamorfose, want dit was wel nodig voor bijvoorbeeld de Olympische Spelen in Parijs, omdat het parcours gewoon te moeilijk was om als rassprinter daar tot aan de finish te komen. Maar ja, je ziet, ze is wat beter gaan klimmen, maar daardoor heeft ze wel de ultieme sprintsnelheid misschien wat ingeleverd. Dus ja, het is eigenlijk een beetje die afweging die je moet maken. En in het begin van deze Tour trok Charlotte aan het langste eind. En misschien nu inderdaad komt Charlotte wat meer in de moeilijkheid en kan Lorena net wat beter mee. Dus het is ja, je moet een keuze maken op een gegeven moment als renster. Ja, ook nog opvallend eigenlijk de laatste dagen zijn we natuurlijk gestart in Rotterdam. Ik hoor trouwens dat de rensters langzaam bij de Rasberg komen. Dus het gaat door het wielrennen. Laten we dan snel even meekijken. Want we weten dat de dames eigenlijk het parcours rijden van het WK van 2012. En dat is ook eigenlijk in de afgelopen versie van de Amstel Gold Race het noodscenario gebleken. Toen er een grote valpartij was in Ubaxberg. Toen daar een politieagent gewond bleek te zijn. En de politie zei van ja, het gaat voor ons niet meer. Wij kunnen deze koers niet meer begeleiden. En wij willen naar een ander alternatief. Toen heeft de organisatie snel geschakeld en heeft gezegd van luister, wij kijken naar de optie die we eigenlijk in de coronajaren hebben gebruikt. Toen moesten we het parcours afsluiten. Dat kunnen we heel erg goed doen met dat rondje dat we gebruiken bij het WK. En dan starten we op de Kouberg, of dan starten we in Bergen en Terblijt. De beelden trouwens zijn nu weggeschakeld, zie ik. En dan rijden we uiteindelijk via de Geulemerberg, via de Bemelerberg naar de Kouberg. Nou ja, goed. We kunnen dus naar Ruud van Broekhoven, die nog altijd bij de Bemelerberg staat. Inderdaad, de Bemelerberg. En kijk eens even hier, wat een plaatje vinden wij het hier. Iedereen staat klaar en iedereen staat te wachten. En er staan ook met spandoeken klaar. Hier bijvoorbeeld meneer, kijk, ik weet niet of we dat in beeld hebben. Ja, Tour de France, u bent er klaar voor. Ja, zeker. Afwachten wat het gaat geworden. Hè. Wat verwacht u? Nou, ik denk dat hier nog alles bij elkaar ligt. Ja, het is pas het begin van de etappe. Bent u een fan? Fan, ja. Liefhebber? Al sinds de eerste keer dat ik de Tour de France heb gezien was in 1957. Maar dat zegt de mensen niet veel. Dat was toen de tijd met Stan Okker. En daarna heb ik ongeveer toch wel een 30 keer al de Tour de France gezien. En nu staat u hier aan de staantafel te wachten tot ze voorbij komen. Ja, zeker. Geniet ervan. Dank u wel. Inderdaad, Ruud van Broekhoven dus met de laatste sfeer op die Bemelerberg. En Quinty, dan is eigenlijk dat WK-rondje met die 3 beklimmingen in Limburg is eigenlijk een heel handig rondje gebleken voor corona, maar ook nu voor de Tour de France. Ja, ik moet zelf zeggen, we hadden inderdaad de afgelopen Amstel toen hadden wij geen keuze, want die politieagent had inderdaad een ongeluk gehad. Toen hebben wij een uur lang stilgezeten. En toen hebben wij het geluk gehad dat er inderdaad de optie was om naar dat rondje uit te wijken. Maar dat rondje zelf heeft niks te maken met de aanloop van de Amstel daarvoor. Dus het is inderdaad een soort heel zwaar criterium. En het is een legendarisch rondje. Maar in dit geval, zoals de Amstel, de afgelopen editie, het haalt het hele kenmerk van de Amstel haalt het eigenlijk eruit. Want dit was 100 keer zwaarder eigenlijk dan dat het zou zijn in de Amstel aan het einde, als alles een beetje al op zijn plek was gevallen. Dus, maar ik ben vooral blij dat we het hebben kunnen laten doorgaan. En er zit zoveel historie in dit rondje met die 3 klimmen. Ja, het zal natuurlijk altijd iets speciaals blijven. En vooral omdat ik er iedere dag eigenlijk op die beklimmingen kom, voelt het als normaal. Maar als ik die beelden zo zie vandaag, ja, dan is het natuurlijk alles behalve normaal. Ja, dan is het ook mooi dat de dames nu aansluiten eigenlijk bij die historie. Bijvoorbeeld van Briek Schotten uit 1948, de wereldkampioen, of Jan Raas 1979 met Petra de Bruin. En natuurlijk Lance Armstrong en Michael Bogert, die uiteindelijk naar de finish gingen, waarvan we al eerder memoreerden. Bogert lek op de Bemelerberg. Kamenziend toen de wereldkampioen. Maar goed, we gaan natuurlijk naar de race van vandaag. Zijn we benieuwd hoe dat gaat. En kunnen we kijken of we bij Maurice Jessen op de Kouberg nog sfeer kunnen proeven. Ja, nou, laten we zeggen de allerbekendste klim van heel Nederland. En of hier sfeer is, ja, ik kijk even hier, het staat hier mensen dik, rijen dik, 3-4 rijen dik. Achterdoor staat een Joekskapel te spelen. En
Ja, geweldig. Al die mensen die nu nog aankomen, die zijn natuurlijk allemaal bij de start geweest, bij die ploegenpresentatie en willen hier aanschuiven. En als je ook verder omhoog kijkt, het blijft gewoon vol staan. Ik heb hier de Amstel Gold Race vaak meegemaakt. Ik heb er het wereldkampioenschap meegemaakt. Maar dit, voor het dameswielrennen, slaat qua publiek echt werkelijk alles. Zoveel mensen zijn hier naartoe gekomen en dan moeten de rensters nog komen. Ja, Maurice Jesse dus inderdaad over het next level in het vrouwenwielrennen. Ander verschil natuurlijk, Quinty, met de laatste dagen. Gisteren was het 10 graden warmer dan vandaag. Dat is voor het publiek fijn, maar ik denk ook voor de rensters heel prettig. Ja, 100%. Want hoe warmer het is, hoe meer energie je verbruikt. En als je dit in het begin van de Tour al hebt, ja, dan verlies je gewoon heel veel zouten en mineralen. En dan is het best wel lastig om dat bij te eten en te drinken. Dus voor de vrouwen is dit, ja, het is fantastisch weer. En vooral als we richting de heuvels en de klimmen gaan en richting inderdaad Luik, dan is dit gewoon fantastisch weer. Nog altijd 10 of 15 graden warmer dan Luik-Bastenaken, Luik-klassieker. En dat is al een prima temperatuur om daar te vertoeven. Dus dit is voor die vrouwen voor lange termijn tot en met zondag veel beter. Ja, we zijn nog altijd natuurlijk in afwachting van het peloton dat na een eerste rondje een beetje voor de mensen in Valkenburg echt officieel van start gaat via de Geulemerberg. Daar lag het officiële départ. En dan gaan we deze Rasberg af. U ziet, de motaar zal komen. Die rijden altijd voor de koers af. En dan gaan we hier bij de Rasberg linksaf. Het is eigenlijk een afscheiding die in de Amstel Gold Race van 3 jaar geleden is geïntroduceerd. Dat was ook het eerste jaar dat we de Mathieu van der Poel allee kregen bij de Lindenstraat in Terblijd, waar Mathieu van der Poel die legendarische achtervolging inzette en uiteindelijk nog de Amstel Gold Race won. Ja, hier gaan we dan linksaf. We gaan niet meer via de Molenweg, maar dus via deze afslag. En dan zien we in de verte het peloton komen. Ja, ik wil er best op wachten. Ik vind het eigenlijk geen enkel probleem. Maar dan gaan ze vanaf die afslag naar de Bemelerberg, naar Ruud van Broekhoven. U ziet hier de auto's. U ziet hier inderdaad ook het hele circus wat ervoor rijdt. Dit zijn de motoren die er ook voor moeten zorgen dat het parcours vrij is. Dat was natuurlijk wat er fout ging in de Amstel Gold Race van dit jaar, waar in Ubaxberg uiteindelijk bij de Kunrade een auto het parcours opkwam en in aanraking kwam met een politieagent. Hier is het peloton, alles nog bij elkaar en u ziet de rensters hier komen. Quinty, wie zien we voorop? Ja, we zien natuurlijk weer. Volgens mij was het Lorena die volgens mij als eerste de bocht naar links nam. En het is natuurlijk SD die het hef in handen neemt. En je ziet als je hier achterin zit hoe minder de snelheid is. En volgens mij is Lorena nu al 300 of 400 meter verder. En dit is een heel smal stuk tot aan de voet van de Bemelerberg. Dus hier loop je eigenlijk al een beetje achter de feiten aan. Ja, en dit is dus ook de plek waar het peloton relatief lang trekt. We gaan dan na een 500 meter ongeveer linksaf. En dan zitten we in de weg naar Bemelen. En gaan we uiteindelijk ook de Bemelerberg op die beklimming van 900 meter. Met, hoorden we net van Quinty, niet de 11% stijgingspercentage die stiekem toch aan de voet van de klim vermeld staat. Maar gewoon maximaal 7%. Dus het is een koers, een berg die heel erg goed loopt. Goed, een kleine achtervolgster, die komt nog wel makkelijk bij het peloton. Kan tussen de auto's uiteindelijk door soleren naar de grote dames die nu zo dadelijk de Bemelerberg gaan beklimmen. En dan kunnen we misschien al langzaam naar Ruud van Broekhoven. Daar geven we hem wel een hele moeilijke taak, want het duurt nog wel even voordat de dames hier zijn. Maar je merkt wel aan de mensen op de Bemelerberg dat de spanning stijgt. Dan heb je een radiootje bij je oren, dan heb je een telefoon voor je neus en dan kijk je mee van waar zijn de rensters. Hier hebben ze natuurlijk het peloton ook al die afslag zien nemen vanaf de Rasberg. Die zien nu de auto's komen, die zien nu dadelijk ook uiteindelijk hier de rode lichtjes van de eerste motoren. En die weten, Bemelen wordt aangedaan. We gaan de Bemelerberg beklimmen. De plek natuurlijk waar in het verleden heel veel uiteindelijk beslissingen zijn gevallen in de Amstel Gold Race. We memoreerden al even, ik moet niet zeggen Adrie van der Poel, natuurlijk Mathieu van der Poel. Op het moment dat hij achter Vogelsang achter ging en Alaphilippe, was het hier op de Bemelerberg dat die achtervolging voor het eerst echt serieuze resultaten opleverde en dat die echt dichterbij kwam. U ziet hier de rensters komen. Dit, Quinty, voor het peloton. Is er nervositeit op het moment dat ze hier die haarspeelbochten ingaan, waar je toch goed moet sturen en waarvan we weten, er zit een Oezbeekse ploeg in. Die kunnen niet hard rijden, maar die kunnen ook niet sturen.
Nee, het is echt een gevaar voor het peloton. Ik heb vaker met die meiden in het peloton moeten rijden. En daar had ik echt moeite mee om ervoor te zorgen dat ik wilde zo ver mogelijk bij ze uit de buurt blijven. Want skilltechnisch zijn ze gewoon heel slecht. Dus deze meiden zullen waarschijnlijk al voordat wij misschien Limburg uit zijn al in de problemen komen. Maar goed, dan is het weg en hebben de meiden in het peloton nergens meer last van. Ja, hier is de Bemelerberg dus bij Ruud van Broekhoven, die nu de eerste auto's van de organisatie al voorbij ziet komen. Christian Prudhomme, vaak in die rode auto aan de voorkant. Zwaait u naar hem. Als we de Tour de France voor de mannen nog een keer naar Limburg willen krijgen, is elk enthousiasme meegenomen. En u hoorde Daan Prevost, de burgemeester van Valkenburg, al zeggen, die mannentour, die willen we ook. En we praten nu met Den Haag en Rotterdam of we misschien een Grand Départ de komende 5 jaar een keer naar Nederland opnieuw kunnen halen. Dit zijn de rensters. Ik ga overgeven naar Ruud van Broekhoven, want dat is de beste live verslaggever voor dit moment. Want hier gaat het gebeuren en iedereen is in spanning aan het afwachten tot ze komen. De fototoestellen, de camera's, die worden hier gepakt en foto's gemaakt. En je ziet het ook dat de motoren hier voorbij komen. Ik ga even naar deze mevrouw snel nog een plaatje maken. U bent heel geconcentreerd bezig. Ja, u kunt niet praten. Jawel, maar dat trilt het. U trilt een beetje, hè? Ja. Want het juiste moment moet vastgelegd worden, hè? De foto wordt gemaakt. We moeten nog even wachten tot ze hier voorbij komen. Motoren zijn voorbij. Mensen gaan ook snel, heel snel even over en weer oversteken. Maar nu zit iedereen eigenlijk al startklaar, hè? Ja. Dat kan elk moment gebeuren. Ja. Heeft u lang staan wachten? Nou, valt mee. Een uurtje. Mevrouw daarnaast, u heeft geen fototoestel, camera bij de hand. Bent u er klaar voor? Ik ben er helemaal klaar voor, ja. Ja, laat ze maar komen. Ja, het is spannend wanneer ze komen natuurlijk. Hè? Ja. Nee, daar beneden hebben we ze al gezien. Dus ze zullen zo de berg op komen. Ja. En dat gaat nu ook gebeuren. Iedereen is in afwachting tot de wielrensters hier voorbij komen. Iedereen echt met de telefoon in aanslag tot ze hier de Bemelerberg opkomen. Dat kan niet meer lang duren. En dan zien we inderdaad de motoren komen. Laat ze ja maar staan, jongens. Dan kunnen we het gewoon van hieruit, vanuit de studio, becommentariëren. Want we hebben hier een echte dame uit het peloton die onder andere de Amstel Gold Race heeft gereden met deze vrouwen. En die ook weet wie we daar als eerste de bocht om zien komen, Quinty. Wie verwacht je hier? Ja, dus zijn we net te laat met de voorspelling. Ik zie hier alle grote ploegen vertegenwoordigd aan de voorkant. En je ziet dus ze rijden met z'n vieren breed. De hele baan is vol. Dus dat wil zeggen dat er gewoon een strak tempo naar boven wordt gereden. Maar er is nog geen aanval te zien. Dus ik hoop dat we die, voordat ze aan de Kouberg bereiken, dat we misschien al een kleine groep in de aanval hebben. Ja, we zagen onder andere FDG. Hè, en jij zei van die ploeg, van ja, daar zit misschien wel een uitdager in voor Demi Vollering. Want iedereen heeft haar eigenlijk al opgeschreven in potlood als nieuwe winnares. Ja. Maar dat is een hele gevaarlijke. Ja, FDG heeft een hele goede ontwikkeling gemaakt. Ze hebben heel veel goede renners aangenomen. En ze gaan ook heel veel goede renners nog aannemen voor het volgende seizoen. En in de Vuelta was er één hele moeilijke rit. En er was één renster die net Demi niet kon kloppen op de streep. En dat was Eva Muzic. En dat is een Frans jong meisje, een klimster. En zij is nog wel degene, denk ik, als hij een goede doen is, met een goede ploeg om haar heen, zoals FDG, die Demi nog echt wel lastig kan maken. Dus ik weet zeker dat SD Works ook gericht is op Muzic. Ja, en Muzic, is dat dan een dame voor bijvoorbeeld de laatste beklimmen, de Grand Bonnant en de Alpe d'Huez? Of is dat ook wel een dame die we misschien hier al zien bij de Redoute? We zullen deze dame zeker al bij de Redoute zien. De Redoute is eigenlijk al belangrijk welke positie hem onderaan begint. Kan ik uit ervaring vertellen, zo'n positie eindig je ongeveer ook bovenop. Het is wel echt een powerklim ook wel. En ik ben vorige week bij de Alpe d'Huez geweest. Ik heb een beetje parcoursverkenning gedaan voor het programma. En toen dacht ik wel, dit is echt een parcours voor die Eva Muzic. En ik denk dat wij er op de allerlaatste dag pas echt zien shinen. En dan gaan we dus echt zien hoe zij het vuur bij Demi aan de schenen kan leggen. Ja, we gaan natuurlijk volgen de hele week vanaf 6:30. Iedere dag, zoals ook vanavond, de Tour Femme te zien hier bij L1. Kim Langeslag, die proeft de sfeer in Valkenburg. En die weet al een beetje hoe de trots en de emotie landt in de Gulstad. Ja, heel veel mensen staan natuurlijk op een berg. Dat hebben we net gezien, ontzettend druk. Maar heel veel mensen zijn ook gewoon hier blijven hangen. Die hebben de start meegemaakt en die denken, hé, ik ga hier eens even lekker in zo'n strandstoeltje zitten. En dan heb je eigenlijk natuurlijk het beste beeld om natuurlijk de beelden te zien die door het centrum van Valkenburg gaan. Voor de kinderen is hier ook genoeg te doen. En zo is het hier toch wel een heel ontspannen sfeertje bij de start nog steeds in Valkenburg. Ik moet wel zeggen, het wordt wat donker.
Dus dat is wel een nadeeltje. Ik hoop voor deze mensen dat het droog blijft hier. Inderdaad vanuit Valkenburg, waar we inderdaad veel kinderen zaten en waarvan we ook hoorden al van de burgemeester, ja, het kost wel 750.000 die Tour van naar Valkenburg halen, maar we hopen er ook mee te inspireren en uiteindelijk, als we kunnen besparen, bijvoorbeeld op jeugdzorg of BMO, dan kun je dat via de achterdeur ook weer terugverdienen als gemeente. Maurice Jesse die staat op de Kouwberg en weet, de dames zijn na de Bemeler onderweg via de Dalemerafdaling naar deze beklimming. Ja, inderdaad, want we merken dat al. Er komen wat motoren langs, politie is er langs geweest en ook wat ploegleiderswagens kwamen hier langs. Ja, en dan denk je toch, dat zijn toch ploegleiders die veel hebben meegemaakt. Maar wat deden die hier toen ze die Kouwberg op gingen? Zij kennen die berg natuurlijk. Telefoontje naar buiten en opnames maken van al die mensen hier staan. Nou, als dat geen betere reclame is om straks ook misschien de mannentour naar Limburg te halen, dan weet ik het niet meer. Ja, Maurice Jesse dus inderdaad vanaf de Kouwberg. Dames zien we zo dadelijk voorbij komen. Al die opnames die ziet u vanavond vanaf 6:30 terug. Dan zijn we weer present met Tour de Limbourg Fam. En kijken we met Erwin Jansen, de manager van SD Works. De grote baas ook van Demi Vollering. En met Iris Lappendel, de verslaggever van Eurosport. Die vandaag de hele dag in koers zit. Terug naar die Limburgse etappe op weg naar Luik. Quinty Schoens, hartstikke bedankt voor je aanwezigheid vandaag. En inderdaad ook wel de trots die we hebben kunnen mogen delen om het damespeloton hier in Zuid-Limburg uiteindelijk onderweg te schieten voor Le Tour de France Femme. Dankjewel, misschien tot vanavond, tot straks. Fijne dag. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Wheeler en Scala.